Goedemorgen. Goedemorgen. De Blaar. Ja, elk jaar met deze mooie jongens is gewoon een probleem. Oh, die gaan door naartoe. Die gaan daar naartoe of hiervoor op een hoop en dan komt de gemeente die wel weer een keer opzuigen. Oh, maar niet bij jou op de oprit natuurlijk. Nee. Oh, die ben je hier natuurlijk fijn, hè? Die blijft hier fijn druig, dus die is hier nog makkelijk bij elkaar te houden. Ja. Nou wil je toch zien. Zeg het. Wat is het laatste nieuws in Kessel? Laatste nieuws in Kessel? Ja? Nou, ik moet zeggen, ik ben wel de laatste week in Kessel geweest, maar alleen maar binnen. Ik ben aan het verven, dat is zo wel. Ah. En daar is het nu goed weer voor. Hè? Wat ziet je in het verven? Aan teksten zien we dan. Aan teksten? Ja, bij een, wat zou je zeggen, bij de oma van een aanstaande schoonzoon van mij. Daar zit geen aan de tekst. Ja. Omdat je ziet de tekst. Teuning van Kessel ziet je. Nou, ze wijten mij te vinger, laat ik het zo zeggen. Zit je schilder geweest? Of? Nee, nooit. Nee, ik heb, wat zal ik zeggen, 35 jaar, nee, langer op postkantoor gewerkt. Hier als postbode. Ja? En toen heb ik, toen zei mijn toenmalige baas in Panningen, die zei van, Cor, die bent veel zo goed als postbode. Ja? Ik heb het opgegeven voor een cursus voor aan de balie. Oh, ik zeg, dat is leuk. Je dacht van, dan ben ik er weer aan wend, ben ik er... Nee, want ja, dat klopt. Wat ze zei is, dan ben ik uit het weer. Ja. En toen heb ik 7 jaar door Limburg gezworven. Oh eens, je ging toch een cursus voor achter de balie volgen? Ja, maar ja, wie het gehad had, ja. Wie klaar was. Oh, met de cursus of met baliewerk? Nee, met de cursus. Dus je hebt nooit achter de balie gewerkt? Wat zeg ik? Oh, sorry. Ik heb 7 jaar door Limburg gezworven, van Vaals. Toen in Nijmegen heb ik wel bijna alle postkantoren gehad die er zien, als vervanger. Dus ik kwam door altijd opdraven als er in op vakantie ziek was of zo. En dat waren meestal eenmanskantoren. Oké. Dus dan zouden ze dan moederziel alleen achter een ruutje nog, hoe het gaat, in was gemaakt. Ja? En het klein luxe, hoe ze het geld door weg moesten geven. Oh, dat waren nog stieren. Dat waren nog een stier. En daarna kwamen er kinderen. En toen was ik dat vervangen mug. Oké. En toen zei Ja, voor hetzelfde geld had je ze ook naar Bali gestuurd. met dit weer was het beter geweest. Is dat toch Bali-medewerker best? Ja, zeker. Maar Nee. toen kwamen er kinderen en toen? Toen was ik dat vervangen eigenlijk mug. Ja? Dat gezwerf, 's morgens om 6 uur stuk je weg, 8 uur pas toes. Toen was de kinderen ook goed werden. Hè. Ja, als ze in Nijmegen zit, sturen een uur of Doe maar met de grens. 7 Ja. postkantoor Ja. op. In de spits naar huis. Pap wil de kinderen zien opgroeien. Precies. Ja. En dat zei ik toen tegen mijn baas in Venlo. Ja. Zeg ik ben dat mug, heb ze niks anders voor mij. Nou zit er een rijdend postkantoor. Ja, Het wordt alleen maar leuker. het wordt alleen wel leuker, ja. Wat in Panningen is gestationeerd, die man, die stopt daarmee. Is dat niks voor dich? Ja, ik zeg, dat is zeker niet van mij, maar toen moest een vrachtwagenrijbewijs hebben. Omdat dat een zwaar gepantserd iets was. Ook met geld natuurlijk. En zwaarder als 3500 kilo. Uh-huh. Vrachtwagenrijbewijs. Zeg, en dat heb ik geen. En als ze dat moest gaan halen, dan op ons kosten. Zeg, geen enkel probleem. Nou, in die tijd zat ik in Belveld op het postkantoor. Ja. Omdat door de kantoorhouder langdurig ziek was. Tussen de middag die kwam een rieschool uit Venlo, zal je namen noemen, kwam ik ophalen in Belveld. Ik deed een ries. Ja. Want de postkantoren toen nog die waren tussen 12 en half 3 gesloten. Die zat te kort om van Belveld terug naar Kessel te komen. Goed geregeld. Goed geregeld, hè. Dus ik nam door de praktijklessen. Die bracht me weer fijn terug naar het postkantoor. Hoorde ik mijn boterhampje op en dan was het half 3, ging ik weer op. Heb je er extra lang over gedaan om dat te halen? Of, Oh, moet ik me vooral afmaken? Ja, zeker. De theorie, ja, ik had geen zin om 's avonds naar die rieschool te gaan en door in de bankjes gewoon te zitten en de theorie te leren. Nou, ik zeg tegen de rieschoolhouder, heb ze geen andere mogelijkheden? Nou, zegt er, ik heb een klapper.
Daar stonden alle vragen in die ze op een examen kunt krijgen, op een theorie-examen. Neem ik dat door. Nou, ik begon dan met 400 zoveel vragen stonden in. Eerst gewoon blind aan begon. 11. Meer dan 200 fouten. Maar elke dag, dat werden er steeds minder. Toen op een gegeven moment ik geen enkele fout meer had. En de Richard zei, ja Cor, u kan ze eigenlijk aanvragen, want 3 gaat goed. Theorie merk ik dat ze ook gedaan hebben, want er zijn situaties dat ze zeggen van, hier moesten we wel theorie voor hebben. Dus dat vroeg aan. Ik kwam weer 5,5 uur examen heen. Was toen bij winkelcentrum De Wien in Blieren. Ja, dat weet ik nog. Ja. Daar kwamen we bij. Moest ik ook in. Ja. Nou, eerst rollen de auto lopen. Klappermoer. Hoe zit de accu? Hoe duizen oliepijlen? Zo'n technische vragen. Waarom geeft toe op die leeftijd nog een vrachtwagenrijbewijs houden zitten? Toen best nog niet van plan voor internationale school. Ik zeg nee. Zeg maar als ik mijn vrachtwagenrijbewijs niet krijg, werd ik ontslagen. Dan zegt dat kan niet. Ontslagen. Ja, ik zeg ik heb het voor een rijdend postkantoor nodig. En ik moet dat halen. Nou zegt we zullen eens gaan rijden. Rijden. Nog een kwartiertje. Ga maar terug naar de wierzetter. Ik kon me niet herinneren dat ik een fout had gemaakt. Of wat, ik dacht de bus geflatst, want binnen een kwartier terug. Hè. Stapte de hoed. Hij komt achter hem. Gefeliciteerd, zegt er, dan hebt hij een baan bij je. Ja. Dus hij wist het eigenlijk, nou ja, hij wist het eigenlijk wel snel genoeg, maar Ja, de heiste gunfactor al. precies. Ja. Ja. Wat Hey, tactisch slim om dat van tevoren te zeggen, ik wil ontslagen als ik het doe. als hij jaren met mensen hebt omgegaan en allerlei plumage aan de balie hebt gehad, dan kent ze de pappenheimers. Hè. Dus ik dacht van, probeer hem op die manier om te kopen. Hè? Dan is dat goed. Nou, geslaagd. Terug naar Bijlveld. Bel de baas op. Ik zeg, ik heb mijn rijbewijs gehaald. Dat kan niet, zegt hij. Dat kan niet. Ik zeg, hoezo niet? Ja, zegt hij, dat kan niet. Ik heb pas rekeningen gekregen van 10 vrachtwagenlessen. Kan ze het nog niet hebben. Ja, ik zeg, toch is het zo. Morgenmiddag, tussen de middag, kom ik naar Venlo toe. Ik wil eens even met je praten. O jee. Naar hem toe. Godverdomme, nog wat moest hij komen doen. Hè. Zegt hij, wie kan dat? Dat is toe dat hebt. Wanneer heb je toen gelest? Ik zeg, in mijn tijd, in dat tijd dat ik in Bijlveld doe de neus zo te peuteren. Oh, schoon, zegt er. Prachtig. Wanneer kan ze in Panningen beginnen? Ik zeg, zo gauw ik een papiertje heb. Duurde werk, denk ik. Toen nog tijd. Nou, zegt er, dan is er weer gereserveerd. Envelopje. En 2 snipperdagen bijgeschreven op de snipperkaart. Ik in de auto. 250 gulden. Het was hem zoveel waard geweest, zeg, dat ze vlot gehaald had. Dat ik in de soort de bonus kreeg. Ja, dat waren nog die, hè. Staatsbedrijf toen nog, hè. Met 10 gevul voor PR, Ja. die een eigen PR. Ja. Ja, Cor, die ga je ook straaljagerpiloot kunnen weren. Nee, want ik het bril, hè. Oh, Wel vragen. oké. Ah, nee, dan oké. En de kunstgebied tegenwoordig, hè, dat moest ook... Nee, dan krijg je klapperen, hè, op die huur. Niks met een kunstgebied, niet in een straaljager. Ah, ik zeg me ook wel, ja. Ik zeg ook wel, ja. Hé, maar hoe lang heeft ze dat gedaan met het mobiele postkantoor? Een jaar of 3. En toen werden die landelijk opgeheven. Was ik een van de laatste der Mohikanen die nog op een rij de postkantoor zaten. Zo, in Zeeland was er nog eentje en hier in Limburg. Ik ga alle kerkdorpen van Panningen, hoe ik een half uurtje, 3 kwartier stond. En alle kerkdorpen van Horst. Het liep me superleuk. Oh, dat was geweldig. Dat liep me echt leuk. Mensen kwamen voor een pruitje. Kwamen Ja. niet voor geld. Toen Ja. nog niet. Dat Ja. waren allemaal Ja. die met de rollator al kwamen of met de stok. Hè? Maar ik kan me voorstellen dat ze ook hier bij dich in het postkantoor kwamen. De best wel een beetje een moeilijke proter. Nee. Dick maakt er wel wat van. Nee, maar ja, het was goed.
Dat Wel een zien, schone ik ken aan die uisjes zien dat ze beginnen te, Ja, die beginnen te twinkelen, hè. glanzen Ja, als ze nee, weer terugdenken aan een tijd. Ja, nou en toen heb ik 17 jaar in Venlo aan de balie gestaan. Nou, dat rijdt een postkantoor. En toen zei ING postkantoren, we gaan nog allemaal sluiten, hè. Ja. Alle postkantoren zijn dichtgegaan op een gegeven moment. Ik heb Venlo gesloten. Toen naar Venray overgeplaatst. Venray gesloten. Toen naar Nijmegen-Dukenburg overgeplaatst. Dukenburg gesloten. En toen was ik een van de laatste Limburgers, postenmannen, die nog in dienst waren. En toen werden op economische gronden ontslagen. Hoe oud was je toen? Op een leeftijd 54. En de economisch zeer slechte tijd toen. Hè. Ja. Ik reed van Nijmegen naar huis en we was gebeurd traditie bij ons, stopten ze of zeiden ze maar goed, dan werden we de slips afgeknipt. Hè. Ik reed naar huis, ik deed met de slips af, gooide de nerven neer in een auto. Ik zei, zo kort en nu wordt het moeilijk.